Yeah. Siltiara, leave us up. Siltiara. Hello, Ellen, agus Calum. Na presented in the Charlem. Now, sweet halloum sit sauce che. Agus ha me sons kafiach sheep shapio in, you right? It are bielov ha koik jiffid hiorshichin sauce che. Let jiffid Eden je his. Agus on to be called Dùbhlan Sabhs Teth. Both he and presented agas koik Spanian je house che gun banya all. Yes. Okay, my half. Let's sauce che Calum. Still, and a bit some che ho massive smell. Okay. Here, there's Sean. You're a sassa. Oh, half fall. Okay. Shit. Hello. Maar fian gate no look. Ja. Ja. Okay. Daar vet. I see no gone. Paar chocolate in your shop. Okay. Waar ga je hier Tosh in de plaats. Hey, nam Abby. Maar Henke, de ricochet. Oh, mijn hoelen. Oké. Er is vet. Shoot mijn haar. Kerst. Haat de vast. Nus chive. Het misschien niet sugar. I miss het mee geweldig veel maken. Het is also gewoon naar bial of zo'n taai. Moes. Ha, het tosh in je nesje met Henke. Oké. Oké. Oh, mijn hoelen. Haat de roei. Oh. Kan je plasma get a person? Kan je? Kan je plasma get? Ga ik misschien jershin? Kom maar. Ga maar weer tinnen. Oké, heb je het? Is chive a helm. Kan je met alle helpen? Kan je lemmertje? Kijk eens gedaan. Kijk eens gedaan.